Goedenavond. Je kijkt naar een overzicht van het Zeeuwse nieuws van zaterdag 16 augustus. Bij Serenhoek werd vandaag hard op het land gewerkt, maar dan op de ouderwetse manier. Er werd graan geoogst met behulp van trekpaarden en bezoekers konden zich vergapen aan historische tractoren. Deze duik in de geschiedenis van de landbouw is niet alleen populair bij ouderen. Wij zijn aan het vlegelen, dus we zijn eigenlijk de graankorrels uit de tarwe aan het slaan. En dat doen we met vlegels en dat is eigenlijk hoe ze het vroeger deden. Wat maakt nou dat dat toch wel trekt bij jonge mensen, denk je? Nou, toch wel leuk, een beetje interesse in de geschiedenis en het verbindt ook mensen en de verhalen van oudere mensen aanhoren is ook wel leuk. Voor het evenement sloegen Stichting Werkend Trekpaard Zeeland en Oldtimer Trekkers en Motorenclub Midden-Zeeland voor het eerst de handen in één. Genoeg te zien dus en het wemelde dan ook van de fotocamera's. Ik heb vroeger wel eens wat gedaan in de landbouw en in het loonwerk. En ja, dat is altijd bijgebleven. En dat vind ik gewoon leuk om te zien. Een beetje de oude bekende weg weer. Hè? Heeft u al wat mooie plaatjes kunnen schieten? Ik heb er al een paar geschoten, ja, al van een paardenwagen. En ik zie ook heel veel mensen beelden maken, fotootjes, filmpjes. Dus dat komt best wel weer in veel kamers te zien. De eerste indrukken van deze nieuwe samenwerking zijn zeer positief. Er kwamen meer bezoekers op het evenement af dan verwacht. Welkom op Ierseke at Sea. Misschien ken je het nog onder de oude naam Mosseldag. Toen draaide alles vooral om mossels. Maar Ierseke is veel meer. Ierseke at Sea, dat zegt iets over Ierse. En dat is in zijn totaliteit. En je ziet het nu terug, zeg maar, als je rondloopt op heel het evenement. Ja, je ziet de mensen gewoon genieten van alles wat dat er georganiseerd is. En dan denk ik, yes, het is gelukt. Want door de nieuwe opzet staan veel meer producten in de picture. Kibbeling uit het dorp bijvoorbeeld, maar ook bier. Het is ook bier, ja, bier uit Ierse. Ja. Hoe dat zo? Ja, dat is als hobby eigenlijk begonnen. En dat is eigenlijk afgelopen jaar wat groter geworden, zeg maar. Dit is een biertje rood, ik heb ook al de blonde op. Maar het smaakt echt heerlijk. Ik dacht eigenlijk dat Ierseke alleen maar mossels en oesters waren. In Ierseke hebben ze alles. Nou ja, alles misschien niet, maar wel veel meer dan mensen denken. Tegelijkertijd zijn er ook vertrouwde elementen gebleven zoals vroeger. De kermis is er nog steeds en 's avonds wordt er volop gefeest. Toch voelt de nieuwe richting van dit evenement helemaal goed. Het plaatje wordt gewoon compleet op deze manier en dat is wat mooi ervan. Maar vanavond wordt er toch wel nog gezellig een biertje gedronken. Ja, zeker. Absoluut. Dit is Jantje, een zilvermeeuw en hij komt al 12 jaar elke zomer tafelen bij Roel van der Mast en zijn vrouw. In hun strandhuis bij Dishoek. Als hij trek heeft en in de buurt is, en dat is hij meestal wel, dan komt hij even snaaien, zeg maar. Of het is een stukje brood, of we bewaren wat eten in een bakje. Niet te lang natuurlijk, maar dat is voor hem, dat is altijd leuk. 'S Morgens vroeg komt hij al ontbijten. Tussen middag, als het niet te druk is op het strand, wil hij ook wel langskomen. En helemaal favoriet is het barbecue. Sommige mensen vinden meeuwen vervelend omdat ze eten pikken en herrie maken. Maar Roel denkt daar anders over. Ik vind het prachtig. Ik vind het een prachtige vogel als je hem zo ziet. De kleuren, hetgeen wat hij doet. Je kan hem hier volgen. Is een bord leeg, dan kan hij hier blijven zitten. Maar hij kan gewoon ook het strand op gaan. Wat hij allemaal doet, dat is allemaal prachtig om te monitoren. Absoluut. Jantje, vernoemd naar de schoonvader van Roel, woont niet op Dishoek. Hij heeft een overnachtingsplek in Vlissingen-Oost. Daar zijn we sinds kort erachter gekomen. Op het oude terrein van Termfos. Er zit een kolonie van zilvermeeuwen, mantelmeeuwen. En daar slapen ze en broeden ze. Maar voor zijn maaltijden komt Jantje graag naar Dishoek. Tot begin oktober, want dan wordt het huisje van Roel weer afgebroken. Na een afwezigheid van 10 jaar is Hoek terug op het hoogste amateurniveau van Nederland. En de eerste tegenstander in de tweede divisie van dit seizoen is Katwijk. In de laatste 6 jaar 3 keer kampioen. Een stevige kluif dus. Maar dit is al gelijk de eerste kans voor Hoek via Steve Schalkwijk. Vorig jaar 28 keer trefzeker. Nu is zijn schot net te zacht. Maar Hoek doet het prima en kan goed mee met Katwijk, zien ook de meegereisde supporters. Dit is vlak voor rust. De lage voorzet en daar kan Den Engelsman net niet binnen tikken.
Maar Hoek geeft het visitekaartje af. De ruststand is 0-0. Dit is de tweede helft, een beetje hetzelfde beeld. Bouirouchane met de dieptepaas op Schalkwijk. Die heeft er dus al één laten liggen, maar deze maakt hij wel, Steve Schalkwijk. En dan heeft hij zijn eerste van het seizoen er alweer in liggen. Het is een grote stunt als Hoek hier wint, maar het staat voor en dit is al de laatste minuut. Een corner, de keeper mee naar voren, weggebokst door Murre en dan is het afgelopen. Hoek wint in Katwijk met 0-1 en kan dus gelijk 3 punten vieren. De dag die startte vandaag bewolkt met ook wat lichte motregen. En ook vanmiddag was het grotendeels bewolkt, maar wel droog. En de zon die kwam steeds vaker tevoorschijn. Vanavond trekken er vanuit het noorden steeds meer opklaringen de provincie binnen. En de nacht verloopt op de meeste plaatsen zo goed als helder. Het koelt af naar zo'n 17 graden langs de kust. En in het binnenland zakt de temperatuur naar zo'n 13 tot 14 graden. Morgen start zonnig, maar in de loop van de ochtend neemt vanuit het noorden de bewolking weer toe. De bewolking die overheerst, met af en toe een knipoog van de zon. Er staat een matige noordenwind en het wordt 20 tot 22 graden. Dan de vooruitzichten. Na het weekend gaat de temperatuur weer omhoog met op dinsdag de warmste dag van de week met 25 tot 28 graden en veel zon. Vanaf woensdag krijgen we weer meer bewolking, daalt de maximumtemperatuur wat en is er kans op een lichte bui. En tot zover. Graag tot straks, want dan ben ik bij je terug met Zeeland de Week. Handig voor als je niet al het Zeeuwse nieuws hebt meegekregen deze week. Dus graag tot zo.